ja. Nog even dit posten. Hi. Ja, even dit nog even posten. En ik nog even hier. Nog even dit posten. Ik ken al vast. Zo, mooi. Ik ken. Zo. En, hebben we al wat van de tijdmachine kregen? Een stuk op dit papier. Dat ha ik lang net zo. Een plotte groen. Vul jou eens. Ja. Ja. Kaart. Ja, ik ha een kaart, ja. Oh. Hè? Oh, ja. Draai ik er hier weer van het dak in. Ljouwert. Ja. Oh. Oh. Ah, dat is net zo lang alleen. Dat is wel lang, Lien. Ik weet nog net eens. En toen stonden ze op het squabboot nog maar krietjes. Ja, het is toch wel een tijdje alleen. Ik weet toen pas 21 jaar. Hè? Hey, Oh, we zullen dit er net uitzag. Je doet alles al lekker als de nacht. dit hier doe net hoor, Jer. Ik hou wel een beetje smaak. Hè? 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 De theemachine werkt net. Wij zijn thuis. Nou, het is volle orde hier. Wat nou de troep hier zo doen? Nou, op die televisie kost prima televisie zien. Hé, wie is nou dat? Die vrouw. Zij zegt men er toch net uit? Oh, ja, dat is gewoon naar hier. Ja. Hè? Wat was dat? Hallo Jerus, Omroep Friesland, Hey. al jaren op de radio. Maar Joet is de grote dag. We zullen uw eerste live televisie uitsturen. Dus elke keer aanzien naar Joet. Het is een historisch moment. Daar wil ik bij wezen. Als we vlug binnen, dan kunnen we live op televisie komen. Bij de allereerste televisieuitsturing. Dat is nog een speciaal. Die kans kregen we nooit weg. Ja! Ik weet wat het gebouw van de omroep is. Oh! Dit shit niet op, Heid. Ik ben er wist van dat het gebouw van de omroep hier te staan. Het is verdwenen. Stellen. Zo kunnen we net op tv komen. Restaurant, Heid. Het gebouw hier dus nog net. Ah. Zie je gewoon op de telefoon waar de oproep nou is. Bij die telefoon. Ja, zo simpel is het. Hè? Nou, zo simpel is het net. Koest alleen maar bellen met een telefoon. Waar is dat dan aan? En nou? Ja. Wij zullen ziekje op de orde wezen. Zo, hier zit de omroep op de kaart. Ja, Dat is even rennen, maar we kunnen nog op die het wijzen voor de live-uitsturing. vlug dan. Oké. Dit is de achterkant van de omroep. Hier kunnen wij van naar binnen te sloepen. En de deur is open. Dat is nog eens toevallig. Dit is Sjoerd met prijs van 4 februari. Aanspreekt een zoutfabriek. Van de midden waarop het Zethoes het contract tekenen voor haast $250 miljoen. Van de midden waarop het Jereveen het hoogste punt van het najaar We zijn al live op televisie, maar wat doen we nou, Heid? Oh, geen idee. Waar binnen die twee sleutels? Feestje bouwen? Ja, leuk. Nou. Ja. Oh, net goed. Ik kan het meer. Oh, leven. Had ik hem net zonder die. Vader.
André, wat gist nou doen? André, wat gist nou doen? Daar in de helte, zeg je! Nou, dat houden we mooi voor de Noord. Wie ha dat te jaren een fantastische eerste live-uitsturing van maken? Live-uitsturing? Dit wie pas de eerste repetitie. Van de Joen zullen we pas live uitsturen. Maar dan ben we helemaal net op televisie kwam. Nee, maar wel leuk wat je hem bezocht had. Dus, dit weet? Ja, Nou, Heid, zullen we dan doen maar een poeder popcorn tieren naar de eerste uitsturing zien? Oké? nou, oké. alle attentie van het begin al. Deze zin is zo nou en dan te sjen. En bietjes wordt het zo'n fjouwer ont 5 graden. 5, jouwer, rijden. Goejoen, dit is Sjoerd met het nieuws van 4 februari. Nou, gaan we alles in de studio voor neerdien. Ik wil het jaren. Dit is voor de allereerste uitsturing, hè? Ja. André en Alfred versturen televisierepetitie van de allereerste Frieske tv-uitsturing. Ja, Het was maar hier in de Ja, Brusselse ja, villa. ja, ja. Ze maken er een drukke show Bij de van. allereerste